luisteraars en kijkers van Arthur Kook. Heel erg leuk dat jullie weer kijken naar de Splitsplinternieuwe kookvideo van Arthur Kook. Ik ben bezig met vandaag om lekkere warmie te maken. Zo helemaal klaar, bijna helemaal klaar. Alleen nog de mie koken en een eitje bakken. Maar dat doe ik pas als mijn moeder straks thuis komt. Maar ik ga wel iets anders maken vandaag. Een lekker bijgerecht wat je erbij kunt eten. Een lekkere komkommersalade. En ik ga jullie nu vertellen wat je daarvoor nodig hebt. Dus kijk maar mee. En vergeet me niet te volgen op Instagram. @ArthurKookt. En op YouTube. ArthurKookt. Heb je allemaal nodig? Een grote schaal of een kom. Waar komkommer in kan. Een dun schillen of een kaasschaaf. Een mesje. Klein mesje dus. Groot mesje maakt niet uit. Snijplank. Komkommer. Citroen. En suiker. Ik ga beginnen met de komkommer te schillen. Want mijn moeder en ik vinden komkommerschillen niet zo heel lekker. Maar je kunt ook de komkommer gewoon heel laten. De schil erop laten. Ja, dat is gewoon schillen. Oh, de schil daar helemaal af is. Helemaal rondgaan tot de schil er helemaal af is. Wat ik nu ga doen, ik ga nu de komkommer door de helft doen. Dat is wat makkelijker. Daardoor heb je niet moeite met de komkommer straks te schillen met dunne plakjes met de dunne schiller of de kaasschaaf. Door de helft is ongeveer zo. En dan pak ik gelijk de kaas of dun schiller. Dan ga ik het zo doen. Ga ik zo langs. Zo. En dan krijg je zulke soort plakjes. En dan kun je die in de kom doen. Je kunt die komkommer helemaal schillen. In dunne plakjes. Maar je kunt ook de helft gebruiken. Of eigenlijk net zoveel als dat voor jou goed is. En hoeveel jij wil. Je hebt nu zo'n klein stukje komkommer. Dat is best wel lastig om nog zo goed te schaven. Dat zie je ook. Dus wat je dan zou kunnen doen. Je zou hem op snijblok kunnen leggen. En dan dunne plakjes zelf snijden. Dat gaat ook goed. Als je het goed kunt zien, heb ik de komkommer in dunne plakjes geschild. Dus alles in de kom. Ik heb ook even een lepel gepakt. Die heb je ook nog nodig. En dan gaan we even mee roeren. En het ziet er goed uit. Dan gaan we nu over tot de citroen en suiker. En de citroen gaan we even door midden snijden. Pak het mesje. We snijden de citroen lekker door het midden. Dat kan gewoon. Dan hebben we nu die citroen door het midden gedaan. En dan gaan we hierboven uitknijpen. Dan mogen we helemaal uitknijpen. Dat is helemaal uitgeknepen. Dus nou, als je dat gedaan hebt, gaan we gelijk even roeren. En je ruikt het straks al als je het zelf maakt. Lekker die citroen, dus echt lekker met die komkommer. Gaan we nu wat suiker toevoegen. En we beginnen met een kleine lepel. En waarom? Je kan er altijd nog wat bij gooien. Zo. Gaan we dat ook eventjes roeren. Nou, dan is van suiker, kan je dat natuurlijk ook weglaten. Maar dat maakt het juist wel smaakvol. Zeker met die citroen. Hoef je die suiker bijna niet meer. Zoals jullie hier nu goed kunnen zien, heb ik de komkommersalade helemaal klaar. Maar nu alleen even proeven of die goed op smaak is. Nou, dat doe je door een komkommertje te pakken. En hem even te proeven. Ik vind hem heel lekker. Ik vind hem smaakvol. Niks meer aan doen zou ik zeggen. Vond je deze video nou leuk? Doe even een duimpje omhoog. Reageer even aan de comments of je ook dit een keer gemaakt hebt of een keer gaat maken. Misschien krijg je wel een andere variant. En dan hoop ik je in de volgende video weer te zien. Bij de kookvideo, nieuwe kookvideo van Arthur Kookt.
later. Een hele andere tip van Arthur Kookt. Zoals je kunt zien heb ik de komkommersalade in de koelkast gezet. De deksel op de schaal gedaan. Doe dat ook. Of dek hem af met folie. En zet hem in de koelkast. Dit recept bijgerecht kun je dus ruim van tevoren maken. En het lekker bij de nasi of de bami of een ander Oosters gerecht. En kun je dus ruim van tevoren maken, zoals ik al zei. En je kunt hem eruit halen vlak voordat je gaat eten. Dus dat is heel fijn. Groetjes.